Sportlokaal wordt mede mogelijk gemaakt door Alfens Nieuwsblad en MTP Visio. En dan hebben we nog een wedstrijd van Bernarders en wel van het eerste damesteam van de ploeg uit Hazenswoude-Rijndijk. Het kan kampioen worden in de derde klasse A als het vandaag wint van Beest. Bernarders was ooit eerste klasser. En daarmee de hoogspelende vrouwenvoetbalploeg uit de regio. Maar na een aantal mindere jaren en een paar degradaties op rij is het allemaal minder geworden. Inmiddels is er een nieuw team onder leiding van trainer Patrick Kuipers. En is de gang weer ingezet naar boven. Want Bernarders wil weer terug naar die eerste klasse. Maar moet daarvoor eerst kampioen worden in de derde klasse en dus promoveren naar de tweede klasse. Hier het schot en het doelpunt. Al vroeg in de wedstrijd is het Aniek Honsbeek die haar team op een 1-0 voorsprong zet. De paas van Korte Kaas. En via een speelster van Beest. En het afschermen van Van der Heuvel, dat niet afdoende is, kan Honsbeek de 1-0 aantekenen. Zitten we vroeg in de wedstrijd. En je kunt het ook zien dat Bernarders echt een maatje te groot is. Komt hier op een 2-0 voorsprong. Mooie volley van Lisa Hogeboom. Met gevoel gegeven deze paas. En hop. Doelvrouw Ilse Dokman van Beest is helemaal kansloos. Als Bernarders kampioen wordt, dan spelen ze volgend seizoen in de tweede klasse. En dat is hetzelfde niveau als dat de vrouwen van ARC in actie komen. En dan is Bernarders samen met ARC zijn dat de twee teams die op vrouwenvoetbalniveau het hoogste spelen in deze regio. Bernarders neemt geen genoegen met een 2-0 voorsprong en drukt door. Maar dit schot gaat hoog over. Hoekschop. En daar op het hoofd van klaar binnengekopt door Saskia Jansen. En dan staat het in de eerste helft 3-0 voor Bernarders. En eigenlijk wist iedereen van tevoren al wel dat dit zou gaan lukken. Dat Bernarders kampioen wordt. En de kwaliteiten van Bernarders zijn goed zichtbaar in dit duel. Tweede helft. Beest probeert eruit te komen, maar er wordt gelijk druk gezet. Honsbeek. En daar kan Roxanne Enter er net niet bij. Want anders was het ongetwijfeld 4-0 geweest. Bernarders won dit seizoen alle wedstrijden, met uitzondering van 1. Die werd gelijk gespeeld. En dus is Bernarders de meer dan terechte aanstaande kampioen. Maar dat kan je toch wel zeggen. Enter. Kapt haar vrouwtje uit en schiet net voorlangs. Probeerde Honsbeek nog wel aan te komen. Maar ze konden net niet bij. Direct druk zetten. En ervoor zorgen dat Beest niet kan opbouwen. Dokman met balverlies. En dan een fout van de keepster. Waardoor Honsbeek haar tweede van de middag kan aantekenen. En daar is ze blij mee. Ja, of het nou een voorzet of een schot was. In ieder geval is het Dokman die de bal door haar handen heen laat glippen. En daarmee eigenlijk verantwoordelijk is. In ieder geval indirect voor de 4-0 van Bernarders. Hillemans. Wordt daar over de bal heen gemaaid door Nadine van Dam. En dan gaat hij er alsnog in. Mooi doelpunt hoor. Doelvrouw Dokman van Beest kan er niet bij. Beest probeert hier de bal weg te werken. Maar de bal belandt voor de voeten van Melanie de Jong. En zij doet er dit mee. Onderkant lat. 5-0 voor Bernarders. En dan kan het feest alvast voorzichtig gevierd worden. De boer.
Nee. Hillemans. Die bal die gaat net naast. En dan is dat het fluitje van de scheidsrechter op de achtergrond. Wint Bernardus deze wedstrijd met 5-0 van Beest. En is de ploeg kampioen van de derde klasse. En spelen ze volgend seizoen in de tweede klasse. Samen met ARC op het hoogste vrouwenvoetbalniveau actief dan in deze regio. Dit jaar ben ik begonnen bij de dames. En ze hebben het heel goed opgepakt. Als je ziet dat wij 76 doelpunten voor hebben en 7 tegen. Ja, dat is, nou, dan ben je terecht de kampioen, denk ik. 2 wedstrijden voor het eind. Ik ben ook van overtuigd dat we daar wel ook genoeg punten gaan pakken met deze speelwijze. Maar in de tweede klasse zullen ze wel wat slimmer zijn en wat sneller achter onze speelwijze komen. Waardoor ze ja, dat gaan aanpassen. Maar ja, dat moeten we ondervinden. En dan gaan wij ons daar misschien op aanpassen. Maar ik heb er wel het vertrouwen in dat het wel gaat lukken. Ja. Ik vind het verschil nu heel groot, zeg maar, tussen 3 en 2. Ik heb bewust 2 jaar bijgetekend bij de dames. Omdat ik zeg van het eerste jaar in de tweede klasse wil ik een beetje een gewenning zoeken. In het tweede jaar wil ik gewoon wil ik gaan oogsten, zeg maar. Dat toch wel, hoop dat alle dames blijven. En toch misschien wel een stapje naar de eerste klas kunnen maken. Ja, er zijn allemaal jonge meiden. Een aantal wat ouder. Vanaf de jeugd zal er nog wat doorkomen. Misschien niet komend seizoen, maar het seizoen daarop. Dus, en je ziet het nu al, dit seizoen zijn er echt een paar meiden heel erg gegroeid in hun speelstijl. En ja, zijn veel beter geworden. Dus dat, ja, daar zit wel potentie in. Ja. Ja. Ja, Bernardus heeft ooit eerste klasse gespeeld met de dames natuurlijk. Maar ja, dan was er waarschijnlijk niet voldoende opvolging om dat een beetje te handhaven. Dus er is nu een nieuwe generatie opgestaan. Er is misschien een nieuwe generatie opgestaan. Er zit ook wat jeugd aan te komen. Wat ik ook aan het volgen ben, zeg maar, hier op de vereniging. Die al kansjes gemaakt hebben in dit eerste helftal dit jaar. Dus ik zie wel een goede hoop. Sportlokaal wordt mede mogelijk gemaakt door Alfons Nieuwsblad en MTP Visio.